Dank aan de burgemeester. Zijn er vragen blijven liggen? Niet het geval. Ik zie volgens mij inmiddels dat meneer Genie is binnengekomen. Klopt dat? Ja? Ik wil u toch graag de gelegenheid geven om uw verhaal nog even te doen. Want we hebben de agenda omgegooid. U bent er, dus neemt u plaats bij het spreekgestoelte. Hartelijk bedankt voor de uitnodiging voor mijn intakegesprek. Geachte voorzitter, geachte leden van de commissie. Mijn naam is Abdrim Gheni. Op 14 februari werd ik in het atrium van uw stadhuis handhadig aangevallen door de Chinese beveiligers tijdens de vreedzaam protest. Mijn nek en de armen werden omgedraaid. Tijdens de aanval fluisterde ze in mijn oor: je bent veroordeeld tot de dood. Ik vermoord je. Dit angstaanjagende moment gaf mij het gevoel dat ik mij in het door de Chinezen bezette Oost-Turkestan bevond, niet in het democratische Nederland. Als de drie politieke partijen hier in de raad geen vragen hadden gesteld en als de mevrouw Iris van den Boom van het AD hier niet moedig over had gepubliceerd, was deze transnationale repressie in de doofpot beland. Mijn diepe dank aan hen voor het doorbreken van de stilte. Hun brute gedrag heeft mijn innerlijke wereld diep geraakt. Ik ben inmiddels door mijn arts doorgewezen naar de SGGZ voor de intensieve psychologische behandeling. Mijn strijd kent in de hoge prijs. In 2024 getuigde ik tijdens de Court of the Citizen of the World in Den Haag. Als directe wraakactie van de Peking in mijn vader daarna in een concentratiekamp dood gemarteld. Zojuist kom ik van het ministerie van de Justitie en de Veiligheid om over de mijn veiligheid te praten. De Tweede Kamer heeft al een motie aangenomen tegen deze repressie. Net zoals de stad Arnhem haar stedenband met China heeft verbroken vanwege de Oeigoers-genocide, moet Den Haag dit voorbeeld volgen. Heeft China geen podium meer in de Ooststad om te gaan misdaden wit te wassen. Hij is opgeldering bij de Chinese ambassade over mijn familie. Als u mij hier niet het staatshuis niet eens kunt beschermen, wat is de staat van de... Dank u wel.